Dag 3 alweer van de starttieken van de campagne voor de Frieske Top 100. En we gaan op stap met Tjits. Dag Tjits. Nou, goeie. Hoe is het bij de vlag? Ja, best. Ik ben druk dwaande, hè. Wij halen je camera's om eens heen, joh. Blil vlaggen en Sierk, dat is de gitarist, hè? Ja, hallo. Het wordt een fantastische dag, joh. Ondertussen, Blil Wolt stemmen van de Frieske Top 100. Friesketop100.nl. Het is een wat tjustere morgen in Halm. Goeiemorgen. Goeiemorgen. Ik zie je Jacob Pieter Veenstra. Dat bist jou. Was de stap naar voren komen, Jacob Pieter? Is die partner Afke direct toevallig? Ik ga even een stapje waarom en heel eens even op. En dit is Afke. En Afke die had u zijn mail gestuurd. En die gaat hoe die. Ja, die gaat hoe die. En nou wil ik graag dat Afke even in het kwart vertelt wat er ongeveer zo'n beetje in die mail zit. Wat de reden is waarom wij hier binnen. Nou ja, de reden is eigenlijk dat ik heel trots op hem ben. Hij had er dus in 2001 zoekersziekte spontaan gekregen. En hij had al heel lang spuiten, gewoon om hemzelf. Ja. En hij had sinds januari een insulinepomp, ook via zijn diabetesverpleegkundige in het ziekenhuis. Daar ben ik heel trots op. Maar, ja. En dan doet het zo goed, want hij had in 2000 ook nog een CVA gewoon. Een CVA, wat is dat? Een herseninfarct had er gewoon. Hij is er op zich heel goed van aangekomen. Maar ja, het speelt er wel mooi. Dus hij moet wel dingen onthouden om dat in te vullen. Ja. Dus, en die pomp doet gewoon heel volle farm. En ja, ik ben gewoon heel trots dat hij dat zaal doet. Dus nou, dat is zeg je daarvan? Daar ben je toch geen woorden voor? Nee. Dat is toch mooi? Het is toch prachtig? Ja, dat is schitterend. Ja. Ik ben sowieso trots op haar. Dus, ja, hè? Ja. Wat zeg ik al die van mij doet? Nou ja, ik zou zeggen... Je bent toch in, machinaal? Ja. Ik zal even vertellen wat ik mijn om had. Ja, en dat vies al mooi, Aafke, want hij heeft erom vregen. Wij hebben Tjits bij u. Ja. Ja. Dat was het van de morgen al bij even jongen. Dus ja. Was ze weer van de morgen op televisie? Nou, nee, op een vlag. De lijst van in de witse, zal lief, zal liet sateer. Dan maak het van mij een mem, maar ik ze volle meer. Dan iepen staat die neren en sjus mij in kringen toon. Mijn het is vol van liefde voor mijn binnenzoon. Lietse jongen. Wat wist u doch raapgrut? Lietse jongen, het giet mem, viersen te hun. Lietse jongen, wat wist u doch raapgrut? Lietse jongen, het giet mem, het giet mem. Viersen te Even zien, ik wijzen wat nummer 4. Dat is dit huis. Kom maar in Meilen. Dit is jongens, even dit is Meilen Salvada. En het gaat om zien. Goeiemorgen. Goeiemorgen. Heb ik dronken of zie ik een tweeling? Oké. Och, een schatje zeg maar, prachtig. Nou, ja, ik ben zo super trots op die famkes. En we hebben een hele moeilijke tijd gehad. En zij gaan vooruit. En de toekomst luidt voor ons. En door de geboorte van die 2 famkes zien we de toekomst weer zinniger waarom. Ik mag het een beetje onder het brengen wat er gebeurd is. Want die vrouw, Jim Mem, is in februari verstoren. Ja, dat was heftig. Ja, dat was allebei net zwanger en toen ging mama achteruit. Dus, En dan krijg je die klap te verwerken. Maar dan zeiden ze het al, je bent beide zwanger. Ja, ik was net 15 weken zwanger en eigenlijk zelf heel erg ziek van de zwangerschap. Je bent ziek van de zwangerschap? Ja, en ga je ook praten? Mijn moeder heeft me gewoon vanaf begin december tot de laatste week van haar, voordat ze kwam te overlijden, gewoon heel hard gesteund. En enorm veel geappt en gebeld met haar en overlegd met haar. En de laatste week, ik knapte op en zij ging alleen maar achteruit. Wat een toestand, zeg. Dus dat was wel heftig, ja. Je bent niet bij elkaar in dit huis, hè? Ja, we hebben in 2020 samen dit huis gekocht. En
eigenlijk vanaf 2019 wonen wij al samen. En toen hebben we in 2020 dus besloten om samen een huis te kopen. Ja, zeg. Maar zijn er ook partners nog bij van de kindjes, zal ik maar zeggen? Nee, wij zijn zwanger via zelfinseminatie. Ja. En ja, dat heb ik eigenlijk al vrij jong besloten, dat ik alleenstaande moeder wilde worden. Oh, dat is een hele bewuste keus van jongs af aan al. Ja, ik was 16 denk ik toen ik dat besloot. Nou ja, onvoorstelbaar en dit is het resultaat. Ik mag wel zeggen, fantastische resultaat. Ja, ze doet het super. Ze doet het Zo, hè? super. Ja. Hoe heet ze? Bo Robin. Okay. De naam is Robin. Robin. En over fantastische resultaten gesproken zeg. Dit is ook slanswelvaren. Hier staat ook als appetiet in de kop. Zelf wil ik het hebben als die zus. Ja, eigenlijk wel. Ik heb wel een relatie gehad, maar eigenlijk wist ik al vrij snel dat ik gewoon iets had van nee, ik wil het zelf doen, alleen doen. En ook ik heb met de donor heel veel contact ook nog wel en goede afspraken gemaakt. Ja. En nou ja, Aveli is het resultaat. Het is fantastisch. En omdat nou al hier even aan te maken, hebben wij Tjits, mijn naam. Tjits is vlogger en zangeres. En ze heeft een fantastische gitarist, mijn naam. En wij komen voor hem, speciaal voor hem, een thuisconcert van. En dat doen we over een half uurtje. Ja? Boeken voor een bal in het midden van het tuin. Hij pakt hem vast en smeert hem in het roen. Hij biedt krekt de hut en de bal die zij verknapt. Hij spleegt naar zijn koerta en die dat best vooruit. Poem, poem, poem. Boeken voor een schoer in het klompenhok. Hij nam deze mij en voelde er in een sok. Hij was wie net zo blij, doet hij dat zegt. Maar mast ik al wegniezen en hij de moeder recht. Poem, poem, poem. Boeken is een boefke, maar dat hing je mal wel jet. Het is een boevig hoentje, maar wel mijn gouden het. Boeken die vindt als de duivel weer wat doet. En stiert graag mij zien nooit in het zerru. Poem, poem, poem. Boeken in de koer, van joet is het wel wegleer. Doe haast wel weg en al die ingen af van deze keer. Jou deed al model, even rest van mij. En mooi maar weer al hoeren op een nieuwe dag. Ha, goeiedag. Ja, goeiedag. Is dit Rijn? Nee, het is net Rijn. Dit is net Rijn. Deze band die hebben 2 keer een periode, maar corona moesten ze toezitten. Ja. En het wie voor gewoon band wie dat best wel dreig. Ja. En toen dacht ik van nou, wij moeten eens een verzetje hebben voor de band. Alleen. Oh, dan wordt het echt helemaal leuk. Ben we er al ja klaar voor in mijn naam? Ja! Dan gaan we los met Tjits en Sierk. Hier is zwemdiploma A. Joet is het eindelijk dan Xavier voor de diploma A. Na al die maanden oefen je, maar ik dan voor. Ik pak mijn tas en de zwemkleer, de bad kom had ik mij. In het zwembad wetten ben ik vogelvrij. Ik spring, saf van de kant, het zwembad wetten in. Ik zwem, dan troe erin, als zie ik nieuws dien. Ik zie je nog, ik goed en door het op een nij. In het zwembad wetten ben ik vogelvrij. In het zwembad wetten. Ha! En mem hoeft net meer mij. Nou, het hebben mooi dag, hoor. Hè? Echt prachtige dag, Ja. jongen. Sierkek, Ja, ik vond het machtig mooi. wij hebben genoten. Morgen ben we er weer en ondertussen vergeet net te stemmen. Friesketop100.nl. Graag tot morgen.